Honderdduizenden gossen veroorzaak je winterdijs een soort ski on landbouwgebieden. Ze fretten de boel keel en daardoor brengt het land minder op. Voor deze boeren is er een provinciale skierregeling die het oprinnen koeien rond €100 de bunder het ier. De bezuiniging van de provincie hierop is nog van de baan door een alternatief plan van boerenorganisaties. Alleen nog boeren die het skiën ontonen kunnen, krijgen tenij een vergoeding. Het oude systeem werkte net goed, want er kwamen ook vergoedingen in gebieden bij boeren werd eigenlijk amper gegossen zitten. Nou, dat hebben we eruit halen. We hebben ook voorgesteld om een part van de financiering uit Brussel te halen. Die mogelijkheid eerder. Nou, dat had de provincies kennelijk inzongen en die ben daarom in mijn voorstel meegegaan. De belutsend boeren binnen blied met de nieuwe regeling, zoals natuurboer Gerrit Hofstra van Oudeboorn. Ik vind het heel belangrijk, want dan heb je toch een beetje vestigheid. Of kom je als in een losse spiraal te staan. En dan weet je helemaal net wat je daar bent. En nu kan je zeggen van, er komt toch een bepaalde vergoeding komt ervoor. Je zal nooit weten precies hoeveel, maar je doet er in ieder geval in mei. De nieuwe regeling geldt alleen nog voor oerwinterende gewassen. Voor de skiertrog gewassen die het Simmerdijs Friesland ondoggen, maakt nog een regeling getroffen worden.